4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Meer dan 100 Frieske squallen doorgejoerd mij onder een landelijke staking. De ochtend in de bezuiniging ziet onderwijsminister Van Bijsterveld trok vierwol op het passend onderwijs. Het gaat om een bezuiniging van 300 miljoen. Door de staking wordt er geen les doen op de squallen. Vaak zijn ze wel iepen om bijen op te vangen, likken hier in Drachten. Gewoon stakende leerkrachten reizen naar de manifestatie in de Amsterdam Arena. Op orenplakken, die zien Wergen en Veenwouden wordt een alternatief programma bedacht. Wij willen graag zien dat wij het wel eens binnen met passend onderwijs. Dus daar staan we helemaal achter. We willen echt graag dat de band in hun eigen omjouwing naar de squallentak kennen. Alleen als we dan boven op 300 miljoen bezuinigen worden moet en de groepen daarmee dus volle groter worden, ja, dan zien wij dat kennen. Het is nog net wis of het turner Epke Zonderland naar de Olympische Spelen in Londen tagiet. De jeugdbank van Zutphen had Joet Zonderlands concurrent Jeffrey Wammes in het gelijk steld. Nevens de rugbank had het gymnastiekboom te gauw Westmaat besluit om Zonderland om te wijzen van Londen. De selectieprocedure moet nou op een nij dienen worden. Is dat teleurstelling grut? Nou, voornamelijk in het begin toen ik het jaarde. Ik heb natuurlijk al een hele tijd een plan niet meer hollen richting de Spelen. En het enige moment waar ik er met steen is op dat moment. En ja, nu moest toch iets meer rekening houden met de procedure die nog gaat komen. Omdat we nog steeds net eens uitmaken wie er dan gaat. Bij een hienstefokker in Verwaarden is Kwartlien het rhinovirus opdoekt. Dat is waar met van merries voor abortussen. Het is de laatste tijd een prot opscoor hoe het besmettelijke virus. En dat komt vooral omdat er in het zuiden van het land een variant van het rhinovirus actief is. Dat hinde zo'n sterren. In Verwaarden gaat het likwijls om weer een orenvariant. De besmetting is 2 maanden alleen ondertussen. Zo'n tijd binnen er geen nieuwe ziektegevallen bij komen. Een starhelikopter is juist bij een trainingsvlucht op Sint-Anne beskiend met een laser. De luchtmacht bevestigt dat er 3 keer op een helikopter skiend is. Het tastel is wel veilig onder groen komen. Wat er verantwoordelijk is, wordt nog onderzocht door de politie en de marechaussee. Vrienden die kregen 2 maal uit Ljouwert een feeststraf opleiden omdat ze de bemanning van een helikopter verblinden met een laserpen. En Jelly Cel is opleiden door een 21-jarige man die het vliegend hier in Dokkum belutsen weer bij een dodelijk ongeluk. Ik mag er 2 jaar net autorijden. De Dokkumer helle in februari zijn auto in op een roenwaai van Dokkum en botste daarbij frontaal op de auto van de vrouw. Het 60-jarige slachtoffer verstoorde op het plak van het ongeluk. De dieder rekken net verwonnen. Wietse skieren van Jobbege is maar zijn team Europees kampioen boulangerie worden. Ze is maar ballen bakken. Skieren maken de viennoiserie, de zwierte broodjes. Op de bakkerijdagen in Amsterdam hellen Wietse skieren, maar zijn 2 oren teamleden de Europese titel. Hij heeft nou zo'n beetje alle prijzen won, uit zijn het wereldkampioenschap. Bij de Europese jeugdkampioenschappen ben ik wel begonnen. En nou ja, daar heb ik mijn vrouw ben ik zien komen, dus ik was hartstikke leuk. Die is toen tweede geworden, ben we samen naar de Europese jeugdkampioenschappen geweest. Dus zo komt dat steeds verder. Het was de laatste wedstrijd voor Wietse skieren. Hij bloot wel bij het Nederlands boulangerie-team, maar dan als jurylid. Cambuur speelde juist de inhaalwedstrijd in FC Dordrecht. Het was in het eigen stadion een mooie joen voor de Leeuwters. En Cambuur begon sterk onder de wedstrijd. Dit is al in de 5e minuut de 1-0 via Charles Dissels op de voorzet van Melvin de Leeuw. En daarmee hebben de Leeuwters zelfs een prima start. Dit is in de 24e minuut. Matig uitverdediging naar de corner van Dissels en Robert van Boksel voor de 2-0. En dat zou ik de rest van wijzen. In de tweede helft Martijn Barto. In het veld komen van de lichtblessure Mark de Vries. En dit is fijn voor de spits, want hij scoort eindelijk weer eens een keer. 3-0 in de 51e minuut. En in de 69e minuut komt er nog het 4e doelpunt van Cambuur. Op Onjan van Ozan Turk is het hier Melvin de Leeuw die het eindstand tussen Cambuur en Dordrecht op 4-0 bepaalt. Dat besluit dan nog het waar. Joen en vannacht binnen de opklaring. De temperatuur ligt tussen de 0 en plus 3, maar op een protte plakken, frost door de groen. De Zuidewien helpt on, want vrij krachtig in het waardgebied. Morgen dan neemt de bewolking ta. Midden is het ruimwetter en het veld met 6 graden wetterkoud on. De zuidwestenwind is krachtig onthut. Jongs en nachts dan buien met hagel en witte sneeuw. En dan zag je dit zien. Ik ga je dadelijk zien naar Heer. En ik meld me met meer Fries Nijs, haastens om 6 uur.